Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Op de eerste plaats de allerbeste wensen voor 2019. Extra Journaal zal ook in het komende jaar elke dag weer het nieuws uit Curaçao belichten. De jaarwisseling voor 2019 is relatief rustig verlopen op Curaçao. Er werd zoals gebruikelijk veel vuurwerk afgestoken. Dit jaar waren er maar 25 verkooppunten, veel minder dan de voorgaande jaren. Maar dat betekende niet dat er weer heel veel de lucht is gestoken op 31 december en op 1 januari. Op het Brionplein kwamen traditiegetrouw veel mensen bijeen om gezamenlijk het nieuwe jaar in te luiden. De politie moest op 1 januari om 4:15 uitrukken omdat er een schietpartij had plaatsgevonden bij nachtclub Vanilla aan de Schottegatweg Oost. Dit zorgde voor veel onrust en consternatie onder de mensen die daar aanwezig waren. In verband met de schietpartij is een 32-jarige man aangehouden. Hij heeft de initialen RV en is in Nederland geboren. Op de plaats zijn verschillende kogels aangetroffen en de politie onderzoekt de zaak verder nog, waarbij geen gevonden lijken te zijn gevallen. Verschillende media melden gedurende de dag dat de bekende Curaçaose rapper Rich Kalash was opgepakt in verband met de schietpartij. Maar hij liet via sociale media weten dat hij niet was opgepakt en daarbij haalde hij fel uit naar de media die hem niet correct aan de schietpartij zouden hebben gelinkt. Bongaya, maar kom eens aan mij, basta rustig. Je kunt niet meer met nada negatief hoor. Dus we zijn zagaba. Om 6 minuten na middernacht is op 1 januari in het Zeeuws de eerste baby van het jaar geboren. De baby heet Mar Arjit Quidama, is 50 centimeter lang en weegt 3800 gram. De baby is in goede gezondheid geboren en ook de moeder maakt het goed. De eerste baby op Curaçao kan traditiegetrouw rekenen op heel veel aandacht en ook heel veel geschenken van bedrijven en organisaties. Op de laatste dag van 2018 was er een vervelend incident in de Camina Hensley Meulens waarbij een auto in de brand vloog. De auto stond dicht tegen huizen aangeparkeerd en het zijn uiteindelijk de buren geweest die de auto hebben proberen te blussen voordat de brandweer wist te komen. Er zijn geen gewonden gevallen. En Curaçao kan in 2019 misschien wel de eerste nieuwe miljonair verwelkomen. De biljetten zijn uit en dat betekent dat er 1 miljoen gulden is vergeven. Dat is op nummer 12398. Andere prijzen die hoog scoorden waren 7188, dat leverde 200.000 gulden op. En 12181, dat leverde 100.000 gulden op. Er wordt niet bekendgemaakt wie de prijzen krijgt. De Curaçaose honkballer Roger Bernardina heeft geen nieuw contract weten te krijgen in Korea. Hij honkbalt daar al verschillende jaren, maar voor het eind van het jaar had hij een nieuw contract bij een van de 10 teams moeten tekenen om dit jaar weer verder te kunnen gaan. Alle teams hebben al hun maximum aan buitenlandse spelers. Het is onduidelijk wat Bernardina gaat doen in 2019. Oudejaarsavond werden in de Engelse plaats Manchester 3 mensen neergestoken. Een van de slachtoffers is een agent. De man die verdacht wordt van het neersteken wordt onderzocht of hij een psychische stoornis heeft. De politie meldt dat het onderzoek naar mogelijk terroristische motieven nog loopt. Volgens de Britse omroep BBC riep de man Allah toen hij zijn slachtoffers te lijf ging en riep hij kreten die tegen westerse regeringen waren gericht. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque millón mañana. Vida también tayeng di oportunidad. Nos actitud y nos accionan di awe that determinanos vida di mañana. Bang duna, turdia e minho com cada de nós tem de nós mes. Banta optimista, banta comprometer, banta determinar. Passou, dedicação, coragem,
y perseverancia te da una esperanza y te trae camino para éxito. 1 milyon mayang ta kumisa awe. 1 milyon mayang ta kumisaku abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.